gaan Joos op buitenrit. Het is heel mooi waar. Not. Maar we dachten gewoon. En wie zou ik maar nemen? Reis ik nog net. Korallen ken net. Uniek? Is dat mooi? Ik denk hij een leuk film kan maken, maar nee. Is dat mooi? Oké, veel. Geertje en JZ. Lore Magea. Dit is Queen Uniek. En Hester, mooi Oda. Ziet er wel mooi uit, zo. Ja. Hé, dat is Lore. Ja, daar. Nee, raar van mij. Gay als ik net zo grut, hè? Nee. Zijn we nog gezien? Ja, een beetje. Ho. Tot kneppen draaien. Oh ja. Dat is echt een schutkleur. Niet goed genoeg. Nee. En ik denk, oh.
Nou, goeie. Just het net? Hey, Pietie. Ja, leuk man. Hester, Geertje, Uniek en Gea. Do you also want in a video? Oh, jij ook nog? Or not? Ja. Who are you? Luna, And where are you from? the US in Arizona. And you're standing with? Unique. The one and only. You want to go out? Hey, Uniek. Vond je het leuk? Ja, toch? Lekker naar het bos. Zal het dek weer even aan dan. Yveske. Rijntje. En Rijsie. Hey, jongen. Kom, Shiny. Kom. Rijsie. Kom. Mijn grote Uniek. Hop, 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 hop. Hop, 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 hop. Wat is er aan de hand, Gea? Het is een, hoe zullen we het zeggen in het Engels, een big knop. Een nat. En dan. Een huge nut. In, Mussels. ja, maar in de oorhechting van het schouderblad, het linker schouderblad zit behoorlijk vast. Het is wel vaak zo als het hier vast zit, breekt het hier recht in, hè? Ja, hè? Dan neemt het die hele rechtspier mooi. Dat heb ik. Ja. Dan is het exact. Ja. Vind je het net leuk? Nou, ze shit wat Bedenken. bedenkelijk. Is dat Vivaldi? Val je? Ik ben gewend, hè, om te praten, maar niet eens met communiceren. Zullen we nu naar beneden? Alsjeblieft. Misschien wordt het voor dit zo. Ja, maar dat is dus de spier die hier vast zit. Ja, hè? Ja. Goed.
Zo. Maar hij komt er los. Dat komt er veel en hij zit vrij diep, hè? Goed zo, Glendy. Goed zo. Ja.